Dag Dolf. Dag. Wat ben je aan het doen? Ik was nog eens een keer alles wat ik ooit een keer bewaard heb op het gebied van video aan het bekijken. Want ik wil behalve fotograferen in de toekomst misschien ook eens heel voorzichtig wat gaan video. Want ook mensen van 60 hebben een toekomst, hè? Absoluut. Dat je de camera min of meer stilzet en dan gewoon laat gebeuren wat er dan zich voltrekt. Dat dacht ik ook aan met die Artfair-serie van jou. Daar zet je je toestel ook neer en maak je heel veel foto's. Wat dat betreft kun je meer mijn apparaat gebruiken, hè? Ja, voor een deel. Kijk, voor een deel is het leuke van fotografie is dat je natuurlijk, als je het niet filmt, moet je natuurlijk heel goed opletten van wat voor soort foto's je maakt. En ik moet eerlijk zeggen dat, kijk, bij zo'n foto niet, dat zie je en dan maak je er 2. Die is dan wel goed, dat is meneer Van Zoetendaal trouwens. En die galeriehouders ook wel, maar er zitten ook wel foto's bij. Nou ja, zo'n foto bijvoorbeeld. Hè, dat is toch, dan zie je op een gegeven ogenblik deze foto en je ziet dat mensen op de een of andere manier net zo erbij zitten als hier. Maar dan moet je toch het juiste moment uitkiezen. Maar waarom doe je datzelfde niet, ik bedoel het niet verkeerd hoor, maar op straat bijvoorbeeld? Zou kunnen. Ja. Ja, absoluut. Nee hoor, er zijn dus... Waarom dus de kunstbeurs? Nou, omdat ik dat een heel interessant... Er is nog niet zoveel gebeurd. Ik bedoel, er zijn wel heel veel fotografen die op straat fotograferen. Maar het fenomeen kunstbeurs gebeurt nog niet zo gek vaak. Dat is 1. En het is wel een hele spannende situatie. Want er hangt heel verschillende kunst aan de muur. Heel veel verschillende soorten kunst. Er lopen heel veel verschillende soorten mensen rond. De mensen hebben zich vaak ook wel mooi aangekleed. En die combinatie vind ik dat maakt voor mij een spannende situatie. Als je al zo oud bent, tussen aanhalingstekens, dan verzamel je veel. En ik ben ook niet iemand die veel weggooit. Dus, en ik vind dat vind ik dan, dat je eigenlijk van elke levensfase wel iets moet bewaren. Dus als je bijvoorbeeld naar die kast kijkt, dan zie je helemaal op het allerhoogste, bovenste plankje, daar staan nog een paar boeken over het marxisme en socialisme. En ik geloof dat zelfs nog de biografie van Rosa Luxemburg erbij staat. Daaronder staat een plankje met alles op het gebied van stedenbouw. Ik heb ooit een keer in Delft stedenbouw gedaan. En dan wordt het alweer iets meer toegankelijk. Een aantal reismagazines. En zeg maar op rijkhoogte staat alles wat ik nu met fotografie doe. En nou ja, de projecten waar ik mee bezig ben. Wat opvalt is de diversiteit in het werk van Dolf Kessler. Hij reist de hele wereld door, van Dokkum aan de Zuidpool, van Cuba aan de oerwouden van Afrika. 10.000 foto's binnen daarvan het resultaat. Stel je nou voor dat jouw naam er niet op stond, hè? Ja. Hoe kan ik dan toch zien dat het een boek van Dolf is? Och jongen, wat een moeilijke vraag. Dat weet ik niet. Ja, ik ben niet een super artiest. Ik ben niet een heel erg artistieke fotograaf. Ik wil, in dit geval is het echt documentair. Het is niet een poëtisch beeld. Dit is mijn plankje waar ik de projecten neerleg. Behalve dit boek, dat is al klaar. Waar ik nu mee bezig ben. Ik ben voor de Friese Pers bezig met een boek over de Noordzee. En je bent bezig met een project over de Vogelaarwijk, had ik begrepen. De Vogelaarwijk is nog helemaal in het begin. Ik weet ook geen eens of ik daar überhaupt mee doorga of niet. Waarom ben je eraan begonnen? Nou, ik vind, kijk, de Vogelaarwijken, er wordt heel veel over gesproken. De krachtwijken of de achterstandswijken. En het leek me wel aardig om een keer een project te maken waarin je alle wijken alle Vogelaarwijken van Nederland documenteert. Een stuk of 40? Ja, een stuk of 40 en dan twee foto's per wijk. En dan krijg je iets van 80 foto's. Dan kan je je afvragen waarom dit nou tot de minst, tot de echte achterstandswijken van Nederland gerekend wordt. Kijk, dit vind ik dan bijvoorbeeld wel even interessant. Dan hangt die was te drogen, dat is meer het beeld. En daarnaast heb je hele die gekke bloemvazen, dus daar maak ik dan maar even een foto van.
Mooi werk. Ik was erg verrast door de foto's. Sommige mensen denken ook dat het geïnsceneerd is, dat het in scène is gezet. Maar het is dus, en hij heeft goed gekeken. Maar het is ook een project van 3 jaar. Hè? Hoe gaat zoiets? Vraag je hem om te komen exposeren? Of? Ja, op een gegeven moment heb ik Dolf gevraagd van God, wat zou je er vinden om hier in de galerie een presentatie te geven. En toen, en het was net voordat hij zei, ja, maar ik ben ook genomineerd voor de Zilveren Camera. Nou, toen zei ik, nou, dat komt helemaal goed uit. En het bleek ook dat hij nog de winnaar is geworden. Dus, Een zilveren camera, hè? ja. Een. Er zijn een stuk of 8 categorieën, geloof ik. Ja, van de categorie kunst en cultuur en serie. Maar ja, het is toch een prestatie. Ja, zonder meer. Ja, dat bedoel ik niet, maar het zijn veel zilveren camera's. Ja. De wereld is vergeven van de fotografen. De een beter dan de ander. En jij hoort bij de beteren. Wat is dat in ons, in fotografen, cameramensen, dat ze zo nodig moeten? Nou, ik denk, kijk, voor mij het allerbelangrijkste is dat ik er zelf heel veel aardigheid in heb. Als ik mag kiezen tussen een avond televisie kijken en heel consumeren, laat ik het zo maar noemen, gewoon kijken wat anderen gemaakt hebben, of ik zit een avond na te denken over een fotoboek en dat ook feitelijk te maken, dan kies ik voor het laatste. Dat schenkt mij meer bevrediging. Dus doe het voor jezelf? Ik doe het in eerste instantie allemaal voor mezelf. Ja, zo simpel is het toch. Ik bedoel, ik vind het daarna heel erg leuk, en dat streef ik ook na, dat zoveel mogelijk mensen er vervolgens van kunnen genieten. We hebben het over waardering gehad, hè? Wat is nou het leukste compliment dat je kunt krijgen? Wat ik in laatste instantie een compliment vind, is als mensen een boek kopen, een fotoboek. Want het is gewoon heel tastbaar. Dan willen ze het hebben, dan zijn ze bereid om er geld voor te betalen. En dat geeft mij de gelegenheid om boeken te maken. Dus als je het heel materieel uitlegt, dan is dat een mooi compliment.